En de uitdagingen in het onderwijs in het binnenland bleven zich opstapelen. Tijdens de wekelijkse persconferentie na de regeringsraadvergadering RRV heeft minister Henry Ory van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur laten doorschemeren dat er gewerkt wordt aan het aanpakken van de problemen in het onderwijs binnenland. Het congres dat eerder dit jaar werd georganiseerd heeft goede vruchten afgeworpen, geeft de minister aan. De bewindsman wacht het rapport af om te evalueren wat de volgende stappen moeten zijn in de goede richting. De rapportage is binnen nu en twee weken af met aanbevelingen. Wat we gezien hebben, dat is dat onderwijsproblematiek in het binnenland niet alleen SEC een onderwijsvraagstuk is, maar dat we moeten dat breed definiëren als een integraal vraagstuk. Er komt heel veel bij kijken, het ministerie, meerdere ministeries moeten inkomen. En we hebben afgesproken dat we veel integraler moeten gaan werken. De aanbeveling hebben betrekking op een interdepartementale aanpak, waarbij de ministers die betrokken zijn bij vraagstukken rond het binnenland onderwijs meer samen moeten gaan werken. Volgens de minister zijn de problemen in het binnenland in geen jaren aangepakt. Een veel voorkomend probleem op dit moment is het tekort aan geschikte leerkrachten. Ook het transport baart het ministerie ernstige kopzorgen. Nog steeds draaien niet alle scholen optimaal in het binnenland vanwege het tekort aan leerkrachten. De minister pleit voor een gezamenlijke aanpak van de problemen in het onderwijs met andere ministeries. Openbare werken heeft te maken met collega's die kijken naar de bouw van scholen en natuurlijk ook de onderwijswoningen. En daar zitten issues bij. We zien dat die klimaatveranderingen zodanig verstrekkende gevolgen hebben voor Suriname, dat je ook de scholen ook heel anders moet gaan bouwen. Sommige plekken in het binnenland waar men heeft gekozen om een school te bouwen zijn zeer ongeschikt. Ze zitten of in een dal, bij grote regen vallen en zien we boezies hier dat er grote problemen. Ook de warmte speelt een rol. Je hebt het klimaat veranderd. We hebben op sommige scholen temperaturen van tegen de 38, 40 graden Celsius. Dat kan nooit goed zijn voor het bevorderen van leren. Het traditioneel gezag blijft de regering op de vingers tikken dat het onderwijs in het binnenland niet stiefmoederlijk behandeld mag worden. Klimaatverandering brengt extra uitdagingen met zich mee, zoals drooggevallen rivieren en af en toe een tekort aan schoon drinkwater, wat het leerproces bemoeilijkt. Het ministerie onderzoekt ook of scholen op een andere locatie of plateau gebouwd moeten worden om deze problemen te verhelpen.